Intro, intro, en het was Vlaams zijn we weer bij hun stuk, of een entree. Moment overleefd. Yo, gasten, Stefan, kom bij de pleksplit een nieuwe vlog. En het is weer in het West-Vlaams te doen van eens. En wat je weer gelezen hebt, gaat dat hier over massagebussen gaan. Weet wel dat ik er een filmpje maakte, de unboxing van de massagebussen van Supersprint. En vandaag gaan we dat hier proberen te installeren. Wat was ik wel vergeten, je hebt daarvoor ook rubbers nodig en nog een pakking en al. Ik heb nog een hele hoop zeven vergeten te bestellen. Ik heb dat besteld. En nu zit ik dan op te wachten. Nu iets wat normaal gezien komt dat vandaag toe. Dus papa en ik gaan nu beginnen met die massagebussen af te breken. En hoop dat dat pakketje toen toekomt. Dat we dat ook dan beginnen en dat we toen die nieuwe massagebussen kunnen installeren. En dat we toen nog onder kunnen een spectaculaire soundcheck kunnen geven. Nee, ja, dat is zo wat dik en orde zijn. Ja. Ik verlang daar enorm naartoe. Wat ik er ook kunnen zeggen over het concept Beamer E30. Er gaat dan nog veel meer content, filmpjes. Ik kan er nog veel meer filmpjes over maken over E30's. Want ik vind dat eigenlijk stiefjesten, dat is eigenlijk toch heel speciaal voor mij. Ik ben hier bezig met auto's. Ja, goed zwart, kort gezegd, ik kan er nog veel filmpjes over maken. Hallo, tot onder de auto, yo. Kijk ze, je staat er al geparkeerd, hier gaat dat dus allemaal gebeuren. Kijk, er zijn rooskasten onder. We gaan hem te verzetten naar hier, dat hier een beetje schoon boven dat karton staat, heel zandig, dat komt al in orde. Wat dat er hier ook nog ons staat, is mijn dakske. Ah ja, voor mij naar mijn werkterrein gasten. Hier zijn we daar, ja, moet een beetje goed filmen. Hè. Oh ja, ik gebruik het ook nog eens van mijn werkterrein. Moet niet pezen dat ik dat met veel meer rie of dat ik dat verkocht heb. Het is niet omdat er een filmpje over een daks komt, dat ik hem wegdoen. Ik gebruik dat dagelijks van mijn werkterrein. Maar ik vind dat een beetje ambetant en moeilijk. Ik ga ook iedere keer een filmpje maken van, kijk, we gaan hem nog een keer wassen. Ja, dat is een beetje ambetant. En dan was dat eerst veel verbouwingswerk eraan te doen, maar ja, kan ik ook niet bloemen verbouwen eraan. De portemonnee zo zeer te klein komt. Nu goed, kijk, wat je die massagebus eraan installeren, de kapot staat open, de kapot staat open. Dat komt al dik in orde, ik zie het heel zitten, gasten. Oh. Dus gasten, kijk, wij hebben er ook al een nieuwe klakken. Ah ja, makkie, dat is er allemaal een makkies in. Die auto's staan nu dus ook al omhoog. En wanneer is er juist naartoe gekomen? De factuur is er geweest met dat pakketje, met al die bazaar dat we nog nooit gaan. Nee, zeg, kan je de onderkant van die auto filmen? Hij dat ook, kan je zien, bij Steen. Oei. Wat je kan zien is het nog een beetje donker, hè. Wat dat ik er arrangeren, hè, gast. Yo, gast, we zijn er weer, hè. Moet hier kijken. Die andere bussen liggen hier, hè. Ja, dat is die notenbril, hè. Ja. Hele haas kapot. Reed voor tot is er, gasten. En nu moeten we nog juist die andere bus er weer aanhangen. Ah ja, toen hij route steken, hè. Voor hen gaat dat hier 10 seconden duren. En voor jou gaat dat hier, een dag of 3, 4 deuren zeker, ik weet het niet, want we gaan nog zien. Allee, tot de volgende stap, hé. Kom maar, gast, mijn klaar staat er ons keer van, hè. Moet hier kijken. Dat spruitstuk, dat is daaraf. Kijk. Ik weet niet of je dat een beetje kan zien, hé. Dat zult dat dus nu allemaal schoon moeten af zijn. Wat moeten we er nu nog doen? Nu kunnen we er echt aan beginnen, eigenlijk, ja. Kijk. Dat is hier de nodige die hier ligt. Dat is een koeirosten. En nu gaan we daar hier weer een nieuwe nepsteen in liggen. Nou, dat hier zeg, kijk. Potverdikke. Ik zie dat heel gaat zitten. Ja, ook. Allee, tot de volgende stap, Charles. Heel gasten, heel die bazaar hangt dat dus onder nu. Heel de sartsbussen hangt eraan. Allee, applausje. Nu moeten we wel nog heel de bazaar aanspannen. Dus we zijn nog altijd niet aangebroken aan de soundcheck. Dat je er al eerst zit hebt te wachten. Maar kijk, maar dat hier een keer toe, gasten. Wat dat hier een beetje is. Wacht, we gaan dat spel hier een keer proberen te arrangeren. Dat ik dat ooit kan filmen. Kijk, dat is hier heel de spaghetti. Maar we moeten hier ook een beetje bielen. Wacht, oei, nu is er weer een heel raar beeld. Voilà, we zijn nou weer bij gasten. Ja, kijk, ga je nu met eronder zwieren, nee. Toe maar onder. Kijk, kijk, zo kan je dat ook zien. Hier hangt de busolie. Hoppetas. Oei. Kijk, hopla. Dit staat ook op Supersprint. Potverdikke toch. En wat je er kan zien is dat nu heel de lijn. Hopla. We gaan dan nog een beetje dichter onder kruipen. Ik ben er hier nog eigenlijk al lang genoeg onder gelegen eigenlijk. Ik heb al ver mijn rug gebroken daaronder. Maar ja, goed zwart. Mijn er Supersprint gasten. We gaan dat spel hier nog een keer draaien. Hopla. Gasten, we hebben het overleefd. We liggen nu onder een auto, onder een BMW, wat je er wel weet.
De sargebus hangt eraan, we moeten nog juist alles aanspannen en toen gaan we er een keer testen. Ik ga toen ja, van de grond doen van Eigist en we gaan toen een keer een route steen. Gaat het nu een ring, dan gaat dus als je kletten lawaai zijn, dan kan je horen, want toen weer door zijn hele bus eronder steen. Allee goed, enfin, tot de laatste keer gasten. En de laatste keer de volgende stap. Ja. Ja gasten, test van dat we kunnen weer een keer een hang steken. Nu houdt we niet als dat hier schoon klinkt of wat het een chocoladetabak is. Allee, hoe zijn er gereden? Dat is goed hè? Dat is wel een beetje zwaar. Wat hoor je dat in? Dat is goed, dat is goed. Ja gasten, we zijn hier weer. Het is nu een dag achter de installatie en we gaan dat spel nu een keer testen. Ik heb rond een tour gedaan, het is al warm gereden. Ik ben er content van, het is niet extreem luidruchtig, maar dat bestaat niet voor mij. Kijk zeg, ik ga hier een keer een hang steken en toen een keer een toertje rijden. Ai toch. Bij chance, je wil starten. Boom, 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 boom. Goed, het is er een kabinet. Dat was hier de vlog. We gaan hier een keer kapot trekken. Ja, en vergeet ons niet te liken en te abonneren en heel interessant. Want kijk, daar zit hij. Tot de laatste keer, we gaan zeker nog filmpjes maken met die derde. Salut!